Peter, die zomer is eigenlijk gewoon al begonnen in Nederland. We kijken nog even terug naar de Westendorf, de wintersport. Dat was voor jou een momentje, hè? Gezellig, heerlijk, feest. Ja, Westendorf is altijd een ding waar ik eigenlijk al een aantal jaren naartoe ga. Op een gegeven moment ben ik voor een interview bij Radio NL en ik kom binnenlopen. Hij zegt, het is zover, hè? Ik zeg, wat? Hij zegt, het is zover. Nou, ik zeg, als je niet vertelt wat het is, dan weet ik het niet. Hij zegt, je hebt een nummer 1 niet. Ik zeg, meen je dat nou? Hij zegt, ja. Hij zegt je laat ze maar lullen is 1 geworden. Ik zeg, nou, dat is helemaal te gek. Ik zeg, dat is de snoep op de taart natuurlijk. Hè? Ik werk natuurlijk al jaren en best lekker optredens en zo. Maar ja, dat is toch een stukje erkenning wat je eigenlijk op dat moment gewoon een beetje mist. En dan is het toch een goed gevoel dat je op een gegeven moment toch zover bent. En je zegt van nou, het is zover. Heetje. Maar eerst kwam Geef me je lachen uit natuurlijk. Dat mooie rustige nummer. Toen dacht ik al bij mij van nou, dat kan best wel eens een hit worden. En dat gebeurde dus niet. En Laat ze me lullen hadden we ook een heel goed gevoel over. Alleen zeiden we van nou, eerst moet er even een nummer uitkomen. En daarna gaan we stampen. Nou, dat is gelukt. Het ging als een trein, dus onze bedoelingen waren goed gelukt. Nou, het zijn een hoop dingen die staan te gebeuren nog. Ik heb natuurlijk met mijn album een rondje van mij uitgebracht. En daar heb ik natuurlijk 2 singles nu vanaf gehad. Er komt nu een nieuwe single uit. Een nummer wat ook gebruikt is in de tv-serie Adam en Eva. Dat wordt een nieuwe single, dat was een soort ode aan Amsterdam. Een rustig nummer, maar wel heel mooi, apart. En er wordt ook een mooie videoclip met beelden uit de serie geschoten nog. Dus het gaat allemaal gebeuren. En dan zeg ik mijn DVD van 25 jaar Peter Beens gaat uitkomen. Dus heerlijke vooruitzichten.